Met als motto Together in Music stonden orkest Flavor en Koor Harmony zondagmiddag samen op de planken. Zo'n 250 muziekliefhebbers kwamen op dit gezamenlijke initiatief af en kregen een gevarieerd muzikaal programma voorgeschoteld. Het gaat van rock tot pop en natuurlijk ook, het koor zingt natuurlijk ook stukken alleen. Maar we hebben heel erg gezocht naar stukken waarbij we samen kunnen werken. Want daar gaat het natuurlijk om bij een gezamenlijk programma. We doen stukken alleen en stukken samen. En ja, dit is gewoon een heel gevarieerd programma wat we laten horen. En ik hoop dat de mensen het hartstikke mooi en leuk gaan vinden vanmiddag. Niet alleen stonden beide muziekgroepen op het podium. Er waren ook gastoptredens van kinderkoor De Singeltjes, jongerenkoor Sing en de Horsel drumband Jong Nederland. Koor Harmony, dat uit 34 zangeressen bestaat, en Flavor, met haar 24 orkestleden, hadden de harmonie met elkaar al eens eerder gevonden. Een paar jaar geleden hebben wij met Flavor een optreden verzorgd in Schouwburg, in de foyer van de Schouwburg. En ja, dat klikte zo enorm goed, die samenwerking al. En dat smaakte naar meer, laat ik het zo zeggen. En ja, naar aanleiding daarvan hebben wij samen contact gezocht. Omdat ook dat dichtstbijzijnde koor was wat ons een beetje, ook, een beetje in dezelfde poprichting muziek maakt. Want wij maken vaak toch liefst muziek vanaf de jaren 60 tot nu. Alle moderne stijlen, maar ook de wat klassiekere, zeg maar, als het erover gaat. En ja, uiteindelijk hebben we elkaar erin gevonden. En we zijn natuurlijk vooruit gaan borduren op het verhaal van de eerdere ervaringen. Die hebben we dus mooi mee kunnen nemen in de voorbereiding. De voorbereiding duurt meestal langer dan men verwacht. Het koor heeft wat meer voorbereidingstijd nodig gehad dan het orkest. Wij zijn een klein jaartje zijn wij bezig geweest met de voorbereiding. We hebben vorig jaar in oktober hebben wij ons 40-jarig jubileum gevierd en daarna zijn we snel genoeg gestart om dit te voor te bereiden. Ja. Een van de nummers die de revue passeerde was Sway van Michael Bublé. De bekende Engelse cover van Quien Sera in 1953.